Bernard Huytema, de racerij om Grauw maar de sloepen. Hoe gaat het, Joert? Ja, het was een zware race. Enorm brotsig. Gevoelstemperatuur lag hartstikke hoog. En we starten samen met de Treves 2. Nou, dat is een sloep die mooi dat in de top en we moeten ongeveer even het roeien. Dus we konden ze bij de start krijg voorbloeien. Nou, die hebben urenlang bij ons op de kont zitten, dus hij is knap vooruitdrukt. En dan vrees de soort van diezelf. Nou, dan vanaf dat punt kregen we wie mooi. Dan wordt het vol warmer en toen was het hartstikke zwier. Vanaf dat punt liet de Treves 2 wel los. En dat joeg natuurlijk, er kwam wel adrenaline in de boordzaal. En toen, dan hadden we toen de top 3 van Nederland hebben nog hier aan boord, dat is de Orkaan. En krijg hoe de finish, na de finish, dan hebben ze klokt. En we weten dat ze ongeveer 2 minuten plus naar huis mochten finishen. Nou ja, dat wie het ik, dus dat werd hartstikke spannend straks maar uitslag. Maar je kan van jezelf in elk geval zeggen, wij gaan hier op Grauw, Sjan laten we bekennen. Alsjeblieft, ja, absoluut. Want ja, het is misschien een licht matchje, maar je hebt hier nog nooit won, hè? Nee, klopt. We hebben nog nooit won, nee. Dus dat, dat zit dan op zich voor Joet wel mooi. Des te meer gebrand we binnen. Ja. Je draait al een aantal jaren mee in de top van Nederland. Nou is dit een van de wedstrijden uit die lange regen die het in Friesland is. Is dat voor hem extra lekker in Friesland? Ja, absoluut. Dan krijg ik wat meer publiek die echt voor u komen, supporters. We hoeven ook minder fiets te rijden, maar de bus en de sloep erachter. En dat is minder vermoeiend. Dus we kunnen meer energie in het roeien steken. Dus dat is op dat gebied al prettig. Maar sowieso, hoe de Friese Maarten roeien is prettig. Daar trainen we. Ja. Is een doel van dit seizoen om dat allerheegste treedje in een competitie te halen? Ja, als je aan het begin van het seizoen dan wist nog net waar ieder team stiet. Nou ja, de eerste race in Wees werden we tweede. De tweede race werden we eerste. Dat was in Zaandam. En dan zei het op een gegeven moment van, nou jongens, wij gaan voor het Nederlands kampioenschap. Nou, dus ja, daar gaan wij voor. Ja. Zou het mooi uitkomen, hè, Joert, meest in Friesland? Ja, dan staan we weer een stapje dichter bij het Nederlands kampioenschap, absoluut. Het seizoen is nog lang, hè? Want je moet het tot november roeien? Ja, ik dacht dat het zo'n beetje eind november is dat de laatste NK-race is. Dus dat had ik niet willen natuurlijk nog lang net, maar dan hoor ik net. Je moet het in de hinderhuis meenemen, joh? Ja, absoluut. Ja. Dat bleek je goed ik wel tijdens de race. Ja, daar hebben we het doen.